belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Gisteren vond op Curaçao de proforma zitting in de zaak INEX 2.0 plaats. Die gaat over de roof van honderden kilo's cocaïne uit een politiekantoor aan de Garipitoweg in 2018. Onder meer oud-politieagent Mariano staat daarvoor terecht. Verder nog 7 andere personen. Een van de verdachten is een 23-jarige man die nu vastzit in Nederland. Zijn advocaat zegt dat het gevaarlijk voor de man is om naar Curaçao te komen, omdat er een aanslag op zijn leven zou kunnen worden gepleegd. Tromp heeft namelijk verschillende verklaringen afgeleverd over de drugsroof. Het Internationaal Monetair Fonds heeft in een rapport over Curaçao voorgesteld om de omzetbelasting OB te vervangen door een BTW. Dat is een eerlijker systeem en zou daarmee zorgen voor een snellere groei van de Curaçaose economie. Die is volgens het IMF broodnodig, maar het IMF ziet wel mogelijkheden dat de Curaçaose economie in de komende periode weer verder gaat groeien. Gerrit Schot en zijn advocaat hebben nog niet gereageerd op het voorstel van het Openbaar Ministerie om te komen tot een afbetalingsregeling. De Schotten moet nog 1,8 miljoen gulden betalen. Als hij dat niet doet, kan hij 3 jaar worden opgesloten. Het OM zegt open te staan voor een afbetalingsregeling, maar heeft al enkele weken niets van Schot en zijn advocaat gehoord. Woordvoerder van het OM, Giano Scoop, zegt vandaag in de Extra dat het OM niet eeuwig blijft wachten op Schotten en dat er wel voortgang in de zaak nodig is. Er is in het verleden wel vaker over gesproken, maar nu heeft ook minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, laten weten dat hij voorstander is van het verplaatsen van het honkbalstadion bij RIF. Op die manier zou een groot gebied verder toeristisch ontwikkeld kunnen worden en kan er elders een nieuw honkbalstadion worden gebouwd, aldus Cooper. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 di già luna per viernes voor die setor de mente te cu setor de noche pa turno servicio nang of patroncita. Se você trasita pa sabra, tambe por hora. Por escoger pa trabosita, riba aqualectra.com e aprovechar mesora, pone bo documento na cerca pa bo visita cerca nos vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta kumini abo. Er is veel belangstelling voor de zogenaamde tollships die momenteel in de Sint-Anna-haven liggen. Veel scholieren zijn gisteren een kijkje komen nemen en mochten daarbij op het schip komen, konden vragen stellen en mochten ook foto's maken op het schip. De komende dagen is Curaçao nog steeds het toneel van Velas Latinoamerica 2022 en dat trekt veel publiek. Velas Latinoamerica Curaçao 2022 is in volle gang, maar er is ook kritiek. Zo heeft Tico Vos laten weten dat het onbegrijpelijk is dat er 2 mobiele toiletten dicht tegen het standbeeld van Louis Brion zijn geplaatst. Dat betekent dat er geen respect voor deze grootheid is. Dit gebeurt ook niet bij onze vlag, dus waarom wel bij Louis Brion, de naamgever van het Brionplein. Voor het eerst sinds 5 jaar speelt Curaçao vanavond weer tegen Canada. Een belangrijke wedstrijd voor de plaatsing bij het CONCACAF-toernooi. Ook opmerkelijk omdat de voormalige bondscoach van Curaçao, Remco Bicentini, nu assistentcoach is van Canada. Curaçao is voorbereid op de wedstrijd en hoopt op een goed resultaat. Curaçao wordt momenteel geleid door bondscoach Art Langeler. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.